We moeten terug naar 14. 2014. Hè? Ja. Nu zit je nog eigenlijk in de finale. Hè? Ja. De grote finale van het OLS 2023. Ja. Als we even teruggaan naar toen, hè, dat gevoel van nu, is dat hetzelfde als van 2014? Ja, ik denk het wel. Ik denk voor het grootste gedeelte wel. We hebben op het moment nog 4 van de 6 jongens wat in 2014 ook gewonnen hebben. Die zitten met. Die vermogen eigenlijk dit jaar weer eerst voor de eerste keer meedoen voor het EGI. We hebben sinds 2013 op het OLS niet meer gemist. Dat was echt degene wat de zaak liet hangen. 14 gewonnen, 15 georganiseerd. 16, 17, 18 de geldprijs, de eerste prijs gehad. En ik zie 2 corona-jaren. En het vorig jaar hebben we dus de geldprijs ook weer gehad. En dit is nu de eerste keer dat we weer met mogen doen. We hebben, net wie ik net zag, bijna hetzelfde, 6 op 1 man na. We hebben een geweldig voorseizoen gedraaid. We hebben 44 keer met die A opgelachen voor het C Korfscheten of het C Kaveling. Dat is 43 keer goed gegaan. Vertrouwen was toch. Maar toen geeft nu weer voor dat alles wat ik die net vertel, toen we dus een blamage zien als we die 36 puntjes vorige week niet gehad hadden. Dus die 36 puntjes waren even spannend. Daarna, dat scheten, dat was net of op een kermis dingen. Ik bedoel, dat ging heel gemakkelijk. Er werden meer gelachen als geschoten bewijs worden. En vandaag is die eerste run is het weer beginnen met niks. Hè. En dan de hoop van de eerste run doorkomen. En dan stil aan hopen dat we voor die 4 run op die dat we die doorkrijgen. En ik had eigenlijk verwacht dat we die doorhaaien. Dat we dan op die eerste 10 gezeten. Maar dat is dus niet waar. En nu... Maar als we nu even kijken naar de omstandigheden, hè, zijn deze echt ideaal. Geen wind, geen zon. Niet zo heel erg heet op dit moment. Nu op het moment is het een heel verschil als vanmorgen. Want vanmorgen ging ze bijna kapot, zal ik zo maar zeggen. Ik heb een paar keer gevlucht naar de tent, maar dat waren nog niks. Doe Christine het is niet kwijt. Dat was gewoon verschrikkelijk. Want iedereen heeft er ook last van. Kijk, die hartslag werd hoger. Dat is vrij normaal. En nu op het moment heb ik het idee dat iedereen... daar relaxed een beetje afwacht. We zullen nog even moeten afwachten. Hè. Het is nog een spannend half uur, denk ik. Hè. Ik maak even een overstapje naar die zone. Hè. Ja. Wie is de dichte spanning op dit moment? Als ze er al is, hè? Wedstrijd is altijd spannend. Pap zegt, het zal ongeveer hetzelfde zijn. Je gaat net ook met een van de shutters van Nederweert over. We hebben het allebei al gehad. We weten wie het is om hem te mogen winnen en hem te mogen organiseren. Dus die piekspanning die is er vanaf. Maar de kunst voor te winnen, hè. De kunst niet voor tweede te worden. Ja, nee, maar toen hebben ze ook wel heel wat bulkers in die leven afgeschoten. Ik heb de kans gehad voor heel wat punten mogen schieten. Ja. Dat heb ze niet geteld, denk ik. Hè? Nee, heb ik niet geteld. Nee. Maar zo'n bulken afschieten op het OLS en dan zeker in de finale, dat is natuurlijk altijd heel bijzonder. Ja, dat is zeker ganz anders. Het OLS schieten is sowieso ganz anders. Kijk maar of er zoveel lui in zijn een keer op een gewoon shuttersfeest haaien als ze het zelf in de dorp organiseert, dan zou ze nog blij zijn. Hè? Dus het OLS leeft. En daardoor, omdat er veel meer aandacht aan wordt besteed, maakt het de druk ook wat hoger. Want schieten kan iedereen wat hij steekt. Ja, we zullen nog even af moeten wachten en dan weten we weer of het volgend jaar weer naar sneeuw moeten komen. Hè? Of in een van de buurdorpen van de gemeente Roemenië, ik weet het nog niet. Daar zijn we eigenlijk nog helemaal niet mee bezig. Nee. Succes nog voor dadelijk de volgende ronde. Ja, dankjewel. Daar zijn we ons ongetwijfeld nog. Kom goed. Ja. Meer Pferde, meer Wiete. Is hem dat? Is er niks aan de hand? Hey, hallo. Is er geen messer die weer? Hey, nee.
nog meer is, dan nog even missen. Is er niks aan de hand? In Nederweert, hè? Nee, weer in Sint-Antonius. Ja, dat wordt een groot feest volgend jaar. Zeker een groot feest. Een klein jurkje voorbereiden en dan hoop ik in het OLS toch helemaal weer losgaan. Nou ja, klein jurk is wel veel werk kunt eraan, hè? Zeker. Maar dat weten die, hè? Want die hebben het dan een keer gedaan. Was het voor u ook een beetje spannend vanmiddag? Het was hartstikke spannend, zeker tegen het einde aan. Dat ze nog met 2 overbest en eigenlijk nog een volle, 2 rondes eigenlijk geschoten zien, hè? Geweldig. Nou ja, nu dachten de concurrenten we hebben gewonnen, maar dat was even niet zo. Ik dacht even die woelo's in de waar brengen door alvast te gaan juichen. Maar ja, wie te vroeg juicht, hè, de wedstrijd is, hè. Nu kun je dadelijk feest gaan vieren. Zo is dat, dat gaan we doen. Wel een verstel. Dat is wel niet zo actie. Wie is het vorige jaar? 43 jaar heb ik gewoon aan het kavelen. Ik ben in die 53 jaar heb ik 5 keer bij de winterschutterij gezeten. En vandaag weer. Voor het eerst dat laatste schot. Ja, dat is wel een hele bijzondere gebeurtenis vandaag. Geweldig. Ik heb er geen beeld voor. Ja, ik zie het nu, hè. Het brengt emoties los. Ja, natuurlijk. Ik heb het zo gegund. En nu op naar het volgend jaar, dan moeten we naar Nederweertje, hè. Bij de Zwoordse feest was wordt het mes gemaakt. Gefeliciteerd! Dankjewel. Ja. Van harte gefeliciteerd, hè, met het binnenhalen van het OLS 2024 in Nederweert. De achteropshot wordt keer, hè, de laatste. En dat won in Broek. Ja, De 5e. de 5e. En wie wordt die spanning in die laatste ronde? Nou, ik wist dat die anderen er al 2 hadden gemist. En ik dacht, ja, we moeten gewoon goed ons best doen. Maar hierboven heeft het me geen geholpen. Ja, Ja. het emotioneerde ik wel een beetje, hè? Ja, het is natuurlijk ook een hele mooie prestatie om met z'n allen dat OLS te halen. Nummer 23. Dat is mijn mama verjaardag, daar hebben we het LDS mee gewonnen en nu hebben we de OLS. Ja, en de datum is heel belangrijk voor u. Ja. Nou, ik zou zeggen, vier nog heel feest, dat zal ongetwijfeld gewoon gebeuren. Hè? Oh ja, zeker, zeker. Het is vliegen. Tweede keer. Ja, Kelp is 31 jaar geleden. Ik zie een glunderen van oor tot oor. Ja, dat doet er ook. Allereerst natuurlijk proficiat, hè, met het behalen daarvan. Wie heb je dat beleefd vanmiddag? Een en al spanning. Of spanning, ja.
een gezellige spanning, dat is wel zo. Want je bent al heel lang bij de shutterie, hè? Dit was mijn 50ste OLS wat ik schoot. Dus dat is toch wel een heel bijzonder, hè? En daarom vind ik het persoonlijk heel bijzonder. Ik daar langs neer, dat is een mijlpaal. En als ze dan dat op kunnen springen met de rest, is het toch fantastisch. Dan ga je natuurlijk niks boven het winnen van het OLS, hè? Oh ja. Daar ben je shutter voor. Toch zie ik dat je er heel rustig onder bent, hè? Ja, maar dat staat nu blijkbaar onbekend. Je moet misschien ook nog een beetje indalen. Ja. Nee, niet erg. En nu wordt het natuurlijk volgend jaar een heel groot feest in Nederweert. Dat zal zeker. Maar eerst vanavond nog. Eerst vanavond, men weet niet wat er nu op de gaaf komt, maar dat zien we wel. Ja, dat maakt het alleen nog extra spannend voor vandaag. Ja, zeker. Ik zou zeggen, feestnochten vandaag. Hey. Kijk. Dit ben je helpen, hè?